Houthandel Barkmeijer begon exact 100 jaar geleden aan de oliemolensingel in Kolm. 30 jaar geleden verhuisde het bedrijf naar Kolm-Oost. In 2006 werd een nieuwe loods aan de Riddersmaweg in gebruik genomen. Ik ben met name groothandel in hout- en plaatmateriaal. We leveren met name aan ondernemers, door zelfzaken, squallen, gemeentewerken, werkbouwvereniging. Daarnaast doen we nog een heel prettig. Met name, wat ik zei, we doen in hout. We hebben onze eigen machinale houtbewerking. Van balk tot stijl. Kunnen we in één keer maken. Hier wordt een kozijnhout van gemaakt, Baranti. Het gaat door deze vierzijdige schaafbank. Onderas, zijspillen, de bovenas. Er wordt de spanning mee gevreesd. En dan de koudspanning op onderas. Alleen het FFC-PFC gebeuren is wat er stand kwam. Nou, met name de eerste overheidsinstelling die vrede en die wil per se hout hebben wat FFC of PFC gecertificeerd is. Dat hoort dan in dat duurzaam hout is. Elke beam die kapt wordt, er worden 2 neven planten. Nou, daar mag je gewoon op verdwan. Bedrijven die het 100 jaar bestaan, maak je kans dat ze hofleverancier worden kunnen. Je bestaat nou ook 100 jaar. Ja, we voldoen aan alle eisen. De gemeente die had goedkeurd, de provincie had goedkeurd. Je had zelfs een inspecteur geweest, die had goedkeuring jongen. En ik kreeg 2 weken geleden een telefoontje van de provincie Friesland van gaan helaas naar Tronet. Omdat we 169 jaar besteden in plaats van 100 jaar. Want het bedrijf dat bestaat al en dat hebben we genomen en ze zeggen gewoon dat het hetzelfde bedrijf. Nou, dat kun je zien in verwerking en wie besteedt echt 100 jaar als Houthandel Barkmeijer. Ja, ze zorgen dat helaas hoor. Wat is de kracht van Barkmeijer? We hadden een vers personeelsbestand, maar er zitten hier zoveel kennis op elk gebied. We leveren kwalitatief goed spul. We kunnen snel leveren. Er zijn al heel wat puntjes waar we ze mee onderscheiden. Kettingzaagkunstenaar, wat doet hij de hele dag? Die doet de hele dag anders niks dan beelden maken met een kettingzaag. We maken Friese paarden, steigerende paarden, beren. Ja, je kunt het zo gek niet bedenken. Het is van alles en wat de klant wil hebben, dat krijgt hij. Ik had het gezien op internet en toen dacht ik, hé, dat lijkt me leuk. En ik ben toen met het eerste beeld begonnen, met een doodsimpele kettingzaag. Inmiddels zijn we 7 jaar verder. Hoe lang doe je er dan over om met een kettingzaag zo'n kunstwerk te maken? De hele grote beelden dus 2-3 dagen. En de kleine beeldjes die zijn mogelijk binnen een half uur. Gebruik je dan ook een bepaald soort hout? Ik zaag het allerliefst met els bijvoorbeeld, want dat scheurt wat minder naderhand. Eiken wat meer, maar in principe alle soorten hout als ze maar vers zijn. Want dan zaagt het makkelijker en dan breekt het minder snel. Dus dan kunnen we wat meer met de zaag doen om vreemde figuurtjes te maken. Alles gaat uit het hoofd. Iets wat ik niet weet, dat zoek ik even op internet. Dat slaan we gelijk op en dan maken we dat ter plekke.